Ik dacht, ik speel hem gewoon een keertje door in zijn geheel. En dan gewoon even luisteren en kijken of je een beetje kan volgen. En daarna even kijken of je denkt van, nou, dingetjes wat anders. Of qua tekst of ideetjes. Het is nog in wording. Ja. Dus wat dat betreft sta ik open voor alle ideetjes nog. Vind ik alleen maar leuk. Ik ben Simone Halsbeek. Ik heb een liedje geschreven op meneer Stegeman. En die heeft mij een heel mooi verhaal verteld. Een beetje over zijn leven, over zijn vrouw, over hun samen. En dat hij heel veel van de natuur houdt. En die van binnen een grote vogelaar is, maar zijn vrouw eigenlijk beeldhouwster is. En hij heeft heel veel verteld eigenlijk. En daar heb ik geprobeerd eigenlijk uit het gesprek een liedje te maken. Heb ik dingen uitgepikt waarvan ik dacht van, oh, dat vind ik mooi en daar wil ik een liedje van maken. En we kijken naar dezelfde dingen. Voelen de wind in ons gezicht. Ik zie de vogels in hun vlucht. Jij ziet de vormen en het licht dat door de voordeur valt. Mooi. Ja. Ja. Ik bedoel, ik vertelde dat vogelen, ja, dat doorgaat eigenlijk. Hè. Je kinderen nemen dat over en een kleinkind ook weer een vogelaar. En dan vond ik dat kleine, vond ik ja, een klein boekje, ja, weet je wel. In Ridder gegeven was daar bij mij. Het is een aardig liedje. Het zit ritmisch, zitten er mooie dingen in. Ik vind het refrein erg mooi. Het is ritmisch ook mooi. En ja, het gaat over grappige dingen, hè, die je aanspreken, die je verteld hebt. En, dat is me nog nooit overkomen, dat in een lied gevat werd. Ja, dat is gek.